De horeca is sinds woensdagavond weer gesloten. De sluiting van 4 weken komt hard aan bij de Venrayse ondernemers. Het is een bizarre tijd. Het is een beetje een yo-yo effect waar je in zit. We zijn hartstikke blij dat we in juni open mogen. We zijn blij dat er gaandeweg de rit meer vrijheden kwamen. Daar hebben we denk ik ook met heel Venray volop gebruik van gemaakt. En vervolgens zie je de inperkingen komen qua tijd, qua hoeveelheid bezoekers. Ja, en uiteindelijk is de finale klap is dat we weer dicht zijn. Ja. Ja, het is echt even een bittere pil. Ja, in juni, het lijkt nog zo kort geleden. Ja, we hebben een super zomer gehad. Het was echt beter dan we hadden kunnen wensen. En, ja, we zagen natuurlijk wel iets aankomen dat het met de besmettingen wat slechter ging. En steeds meer erbij, ook meer in de omgeving, je hoorde het ook meer. Dus toen hadden we een paar weken geleden die 10 uur. Dat was al even slikken, maar die volledige sluiting die zag ik zo 1, 2, 3 eigenlijk niet aankomen. Nee. Dus dat is wel even pittig. Ik had er vanmorgen nog met mijn broer over. Het komt eigenlijk wel harder aan als de vorige keer. Want toen kon je nog gaan klussen en poetsen en verven. En was je wel even bezig om alles op orde te krijgen. Maar nu is alles zover. Dus het komt nu toch wel wat harder binnen, moet ik zeggen. Ja, 4 weken. Dus dat te hopen dat het hierbij blijft. Ja, dat is te hopen, maar ik denk als je reëel denkt... Ik ga er in ieder geval vanuit dat we langer dan 4 weken dicht zijn. Ja, ik denk dat het niet reëel is om te verwachten dat we over 4 weken in één keer met z'n allen ons gedrag veranderd hebben. Hoewel we natuurlijk ontzettend hopen dat we ons gedrag heel snel veranderen als complete samenleving. Maar ik ben bang dat het wat langer gaat duren dan 4 weken. De zomer is goed geweest, we hebben een goed terrasseizoen gehad. Maar nu is het abrupt weer afgelopen. Ja, weet je hoort zowel bij winkeliers hier in het centrum van Venray als bij horecaondernemers dat het begint te piepen en te kraken. En bij Goesting is dat niet anders. In het begin heb je een strijdplan. Voor de eerste 3 maanden hadden we echt wel een strijdplan klaar van oké, zo gaan we het aanpakken. Daarna hebben we een hele mooie zomer gehad. Daar bouw je natuurlijk ook wat op, maar je gaat ook weer investeren in de winter. Want we wilden winter klaar zijn. En ja, het begint gewoon denk ik overal over de hele linie te piepen en te kraken. We zijn in januari natuurlijk gestart. Niet echt veel vet op de botten, maar we hebben natuurlijk een geweldige vastelovend gehad. En die 3 maanden sluiting, of de 11 weken sluiting, die hebben we eigenlijk in de zomer goed kunnen compenseren. Dus, en de winter zag er ook prima uit. Mensen hadden ons echt gevonden. We hadden echt de avonden, de weekenden waren super, ook met het wat koudere weer. Dus ik dacht, als we zo doorgaan, dan komen we die winter wel door. Maar ja, dat verandert nu dus. Vorige keer hadden jullie een strijdplan, zeg je. Wat is nu jullie plan? We zijn samen met Café Moment en Wijn & Bistrobar samen gaan we in ieder geval weer online proeverij doen. We zijn weer begonnen met het afvullen van flessen Goesting Blond. Om een beetje extra inkomsten te genereren. En we gaan beginnen met doemijndoosje.nl. Waarbij we borrelboxen naar mensen thuis en naar bedrijven gaan brengen. Om een online borrel te kunnen organiseren met medewerkers. Maar ook om thuis lekker te genieten van toch een stukje gastvrijheid van de horeca. Ja goed, we hebben natuurlijk de vorige keer zijn we heel laat gestart met TKW en bezorgen. Dat hebben we nu gelijk opgepakt. We zijn dinsdagavond hadden we de persconferentie. We zijn woensdag gelijk gestart met bij Melvin de fietsverhalen, de warmhoutbakken uit de loods. En gisteren zijn we gestart met afhalen en bezorgen. En dat was eigenlijk al gelijk een succes. We hebben deze keer Leunen en Oostrum toegevoegd aan het bezorggebied. En daar gaan we ons nou op richten. En we hebben natuurlijk ons hotel, mag gewoon open blijven. We hebben ook nog gewoon hotelgasten. Het is natuurlijk herfstvakantie. En hotelgasten mogen gewoon hier ook dineren en een biertje drinken. Dus daar richten we ons nu vooral op. Je kunt hier koffie komen halen, koffie en gebak. Je kunt broodjes afhalen, je kunt warm eten afhalen. Je kunt eigenlijk de hele dag door van alles afhalen. We hebben niet een speciale lunch- en dinerkaart, maar gewoon 1 kaart waarvan je de hele dag wat kunt bestellen. En ja, we zijn niet de enigste, dat heb je nu inmiddels wel begrepen. Heel Venray gaat wel aan het afhalen en bezorgen. Maar ja, we moeten toch wat. Ik denk dat de creativiteit en het optimisme van een horecaondernemer, dat absoluut de redding van ons op dit moment nog is. Maar ik moet ook zeggen dat het ook bij mezelf echt wel meer moeite kost dan de eerste lockdown. Omdat toen hadden we het vooruitzicht van een zomer erachteraan. En nu is het vooruitzicht dat er een winter achteraan komt. En dat is wel echt een ander vooruitzicht wat we in het verschiet hebben. Ja, ik vind het wel het is lastiger dan de eerste keer om je weer op te laden. Toen we dicht moesten weer 4 weken, dan zie je 2 dingen gebeuren. Aan de ene kant mensen die denken, we moeten weer dicht, daar gaan we weer.
En er ontstaat langzaamaan ook een soort onvrede van, ja, moeten we wel dicht gaan? Ook hier in Venray, die geluiden hoor je door het hele land. Maar ook hier in Venray komen die geluiden begrijpelijk naar boven. Mensen zijn gewoon gefrustreerd. Er zijn bedrijven die al 7 maanden lang dicht zijn. Er zijn een bedrijf als De Koets of Zalencentra die al 7 maanden lang echt niks meer hebben. En ja, op een gegeven moment houdt het op. Ik zeg zelf ook, volksgezondheid is absoluut nummer 1, is absoluut belangrijk. Maar als je eigen gezin er dan onderdoor gaat, ja, ergens heb je ook een grens in je rekbaarheid voor je medewerking. Persoonlijk zie ik die 4 weken ook wel langer gaan duren inderdaad. Verder, ja, ik zie zelf al, dat vaccin zie ik zo 1, 2, 3 ook niet komen. Dus ik denk dat de enige uitweg is, en je ziet het steeds meer, je hoort het steeds meer, is misschien dat we dadelijk sneltesten krijgen. Dus dat we misschien zou dat op korte termijn voor de horeca een redding kunnen zijn. Gewoon een sneltest hier voor de deur en iedereen die negatief getest is mag naar binnen. En dan zou je eigenlijk weer ouderwetse hulpsmangevoel weer kunnen creëren. Maar ja, daar hoop ik eigenlijk op. Hoe lang kun je zoiets volhouden? Ja, dat weet ik ook niet. Dat zal liggen aan de tegemoetkoming die er dadelijk wellicht... dat zal voor iedereen anders zijn. Ja, je kunt het nog wel even volhouden, dat is nu niet. Maar het hangt helemaal af van hoe straks de regelingen weer zijn. We zijn landelijk als Horeca Nederland natuurlijk in overleg met de overheid om de pakketten aan te passen. We zijn lokaal ook bezig met de overheid om in ieder geval de lokale lasten die een horecaondernemer heeft, om die omlaag te krijgen. En ja, ik denk dat wij als horeca ook een heel groot beroep moeten doen op de hele gemeenschap. Om proberen met z'n allen die social distancing een beetje te houden. Proberen met z'n allen dat mondkapje op te doen als je een winkel ingaat. En proberen met z'n allen die cijfers omlaag te krijgen. Want alleen met die cijfers die omlaag gaan, kunnen wij als horeca weer open.